Een van de auto's die het de laatste weken goed docht is de Mitsubishi Outlander. Maar ook de Volvo V60 en modellen van Opel verkeerd goed. Ook de dag na de crisis komen de klanten om nog gauw voor het nieuwe jaar zo'n milieuvriendelijke auto te kopen. Eén is zeggen we milieu en dan is belastingtechnisch, omdat die op de zaak komt. Ja, belasting is eigenlijk de drijfveer. Hè? Want mensen die komen, die worden attendeerd vaak nog door hun accountant dat er een manier is om wat extra centen door te houden. En dan wordt er zo'n auto verkocht. Dat is natuurlijk best wel heel leuk. De belastingregels voor hybrides en elektrische auto's verhoor na 1 januari. En met name van bedrijven die het leasen, kan dat duizenden euro's per auto schelen. Bij deze Mitsubishi-vestiging in Ljouwert hebben ze de laatste maanden zo'n keer zo volle hybride auto's verkocht. En hoewel ook de volslijn elektrische auto's deze maanden nog goedkoper binnen als na 1 januari, worden die eens net verkocht. Ja, elektrisch rent nog steeds hier en hier zeker in het noorden zien een aantal grote nadelen op. En dat is voornamelijk het grootste nadeel, de actieradius van het elektrische spul. Dat is dan 100 kilometer, of 100 zie je niet, zien die orde van grote. Maar ja, als die dan leeg is, dan is hij echt leeg. En dat probleem is er bij hybride net. Dan kun je ook nog verder rijden op benzine. En de meeste mensen rijden ook maar een hybride auto benammen op benzine, zo toch blikken uit onderzoek. Het wordt de meesten nog altijd te lang om de auto op te laden. Maar als die vol is, hoe rijdt dat dan eens? Hij reed behoorlijk goed. Vol elektrisch, dat beviel me wel. Nog ook die piepende motor niet tussendoor.